afgelopen 2 weken in Zweden. Nou, veel gevist, 1 dag niet, omdat er heel veel sneeuw was gevallen. We hebben sowieso heel veel pech gehad met het weer. Regen, wind, sneeuw, ijs op het water, nou, van alles nog wat. Nu is het heel mooi weer. Het is eigenlijk pas de eerste dag het mooi weer is. De laatste dag van de laatste visdag van de vakantie. Maar ja, we hebben leuk gevist en we hebben veel geïnvesteerd om snoekbaars te vangen. Dat zijn we nu ook aan het doen. Best lastig, meer wat we niet kennen. En dan moet je toch even uitvinden waar ze zitten. Dus veel gemapt, onderwaterstructuren bekeken, waar de diepe putjes zitten of een vis zagen. Nou, wat we hebben gedaan is veel met klein kunst aansgooien, wat je in Nederland ook eigenlijk doet. Haringvliet en het Hollands Diep. Ja, dat heeft zich wel uitbetaald, want we hebben 5 snoekbaarzen gevangen. Er zijn er niet heel veel, maar wij zijn er heel blij mee. Maar we hebben ook baarzen gevangen, best wel aardig wat. En heel veel snoek. Allemaal op tussen de 5 en de 8 meter. En ja, al met al is dat echt een leuke visserij geweest. We hebben er heel veel van geleerd. En het heeft wel veel tijd gekost, maar we konden ook bijna niet anders. Want sommige dagen waaide het gewoon te hard om het grote water op te gaan. Het was heel moeilijk om de snoeken te vangen, want het water was heel erg afgekoeld door die 40 centimeter sneeuw. Dus vandaar. En het is altijd goed om wat nieuws te proberen en te leren. Ja, zo zie je maar, in Zweden kun je ook een snoekbaars vangen. Nou, welkom bij weer een nieuwe video. Nou, zoals Lex al in de intro aangaf, onze vistrip zit er eigenlijk op. En voor jullie is dit de eerste video die jullie gaan zien. Nou, voordat we naar Zweden vertrokken, hadden we zoiets. Nou, we hopen toch wel 4, misschien wel 5 films te maken. We zijn hier 14 dagen. Nou, niks is minder waar. We kunnen maar 1 film maken. Maar ja, dat is ook... vis in Scandinavië. We hebben gewoon pech gehad met het weer. We zijn hier 14 dagen geweest. Ja, en dan als je nu kijkt, de laatste dag bladje stil. Maar ja, daarvoor was het eigenlijk alleen maar koud, winderig, nat, dagenlang verregend. 40 centimeter sneeuw, ijs. Ja, dat is een risico als je in het vroege voorjaar gaat. Ja, en wij hebben gewoon nu pech gehad. We hebben ontzettend veel vis gevangen. Heel leuk gevist. Gelukkig zei Lex van, joh, laten we ook onze baars en snoekbaarspullen meenemen. Dat wilde ik in eerste instantie thuis laten. Dat heeft onze trip nog enigszins gered. We hebben... ja, lekker op snoekbaars kunnen vissen. Al moet je soms wel door de kleine snoepjes heen vissen. Maar het snoekbaars is hier ook goed. Het kost wel heel veel tijd. Zeker om ze te zoeken. Het is niet zo als bij ons op het Haringvliet in Hollands Diep. Dat je naar je vaste stekjes gaat ingooien en snoekbaars vangen. Want het spelletje hier is toch wel anders. We hebben er toch 5 kunnen vangen. Dus wat dat betreft is dat gelukt. En heel veel baars ook gevangen. Ja, we hebben ook gesnoekt. Ja, we hadden soms dagen van 1, 2, 3 snoeken de man per dag. Omdat je gewoon simpelweg niet kon vissen op het grote water. De temperatuur op het grote water was tussen de 2,9. En de 4 graden, nou, dat is veel te koud. Die snoeken die zijn nog niet zeg maar, richting de ondieptes. In de baai waar je normaal in het voorjaar je snoeken kan vinden, die waren gewoon helemaal leeg. Ja, als de mannetjes er niet liggen, hè, de kleine vissen, dan komen de vrouwtjes ook nog niet. Nou, we hebben vandaag op de laatste dag ook gevist. Heel veel snoek gevangen. Ik had er 19, Lex 17. En die vingen we allemaal op 8, 9 meter diep. Dus ja, wat houdt dat in? Dat die kleine vissen die normaal in die baaien liggen, dat die er gewoon niet zijn.
Maar ja, dat is vissen. Je kan het niet van tevoren plannen, helaas. En ja, je moet het doen hoe het is. Mocht je een keer naar Zweden gaan en zeggen, nou, ik neem mijn snoekbaars spullen mee. Ja, dat zou ik zeggen, altijd doen. Ja, snoekbaars is niet overal te vangen in Zweden. Je moet wel weten op de wateren waar ze zitten. Meestal op rivieren kan je ze altijd wel vangen. Denk daarbij altijd wel aan je vergunningen en of er geen gesloten tijd is. Voor snoek is niet altijd gesloten tijd. Voor snoekbaars wel, dus lees je goed in. Koop altijd de juiste vergunningen, want de bekeuringen zijn niet mals. En laten we eerlijk zijn, in Nederland kopen we ook vergunningen. Dus waarom zou je dat in Zweden niet doen? Dus zorg gewoon dat dat geregeld is. Nou ja, we hebben de hele week gevist van mijn boot. We hebben gebruik gemaakt van alle apparatuur die erop zit, van alle Hummingbird toestellen. Uiteraard gebruik gemaakt van Navionix en de Zero lijnkaarten van Hummingbird. We hebben ook nog een poging gewaagd om met de Mega Live. Nou, we hebben alle dagen helemaal aangehad. Maar we hebben eigenlijk geen vis op half water kunnen vinden. Ik denk dat dat komt omdat het gewoon te koud is in het water. De vis zit diep, ligt stijf tegen de bodem aan. Alle snoeken die je vangt zitten ook helemaal vol met die wormpjes. Nou, dat houdt in dat ze echt plat op de bodem nog liggen. Ja, 14 dagen Zweden. Het was een mooi avontuur. Met gezellig gevist samen met Lex, met z'n tweetjes. Rest mij eigenlijk te zeggen dat hierna laat ik nog wat beelden zien van onze trip. Ik hoop dat jullie het een leuke video weer vinden. Ik nodig jullie uit weer tot een volgende video. Groetjes vanuit Zweden, ook namens Lex. En geniet nog van de video en hopelijk tot weer snel een nieuwe video. See you!